Welkom bij Breek de Week. Deze week een vol programma met 5 mooie items. En het eerste item waar we mee gaan starten is de familie Wolters uit Echt. En naast mij zit vader Marco met het lieftallige dochtertje Sophia. Welkom. Dankjewel. Welkom. Ja, u bent de papa van dit mooie meisje. Ja, ik ben inderdaad vader van deze prachtige dame. Ja. En deze dame is ons alles. En vandaar dat we ook hier zitten. Ja. Dit is je oudste dochter. Is mijn oudste dochter. Ja, Dus jullie hebben nog een zoontje. een zoontje Savi van 3. Ja. Klopt. En mama kon er vandaag niet bij zijn. Mama kon er helaas Ja. niet bij zijn, omdat ze van allerlei verplichtingen had. En ook op zoontje Savi moest iets geregeld worden. Ja, zeker. En, omdat het toch om haar ging, om Sophia. Hebben we het zo. Hebben we Ja. het zo geregeld. Jullie zijn hier met een speciale reden. Ja, we zijn met een speciale reden. Sophia is een meisje met een zeer ernstige meervoudige beperking. Waardoor ze alle dagen hulp nodig heeft en op ieder moment. Daarnaast is ze ook scoliose aan het ontwikkelen. En is het heel belangrijk dat ze op een goede manier vervoerd kan worden. En daar lopen wij eigenlijk op het moment een beetje vast. En daarvoor zijn we samen met een organisatie een crowdfunding actie gestart. Ja. Om voor haar een rolstoelbus te realiseren. Ja. Want jullie hebben wel zelf auto's, maar dat werkt niet. Ja, het werkt niet. Je moet veel meenemen. Ze zijn verouderd. Het wordt ook steeds zwaarder voor haar. En het is ook heel belangrijk dat ze in de juiste positie zit door de scoliose. En we merken dat het steeds moeizamer gaat. En vooral met het oog op de toekomst. Scoliose is een vergroeiing van de rug. Hè? Ja, juist. Ja. En daarnaast heeft ze natuurlijk een aantal andere beperkingen. Ja. Ze is 6 jaar nu, hè? Ze is 6 jaar, klopt. En je zei 21 november is ze jarig. Klopt, Ze is helemaal waar. 7. Ja, ja. Het zou een mooi verjaardagscadeau zijn als we dan helemaal rond zijn met de crowdfunding-actie. Dat zou helemaal prachtig zijn. Ja. En want ze zit nu in een aangepaste wagen. Ja, Ze ze groeit zit- natuurlijk, dus dat zou ook wat anders Ze worden. groeit wel, maar zoals jullie kunnen zien, ze is nu 6, bijna 7 jaar. Ja, En ze is iets langer dan 85 centimeter. ja. Dus het gaat wel heel langzaam. Maar gelukkig groeit ze wel en gaat ze ook vooruit. Ja. Maar echt op haar eigen tempo. Ja. Ja. Nou, is het de bedoeling om dan geld in te zamelen voor een nieuwe auto? Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, Waarom is dat nou, wat voor type auto is dat en waarom is dat nodig? Ja, nou, het is een auto die geheel aangepast is op Sophia's medische voorwaarden, zeg maar. Er is een bepaalde organisatie die bestelt een pakket van eisen op wat ze nodig heeft met betrekking tot het zitten en haar handicap. Ja. Het hoeft geen nieuwe auto te zijn, maar wel eentje die op wensen aansluit. Van haar vooral. Voor ons is het niet zo erg welk model of welk type het allemaal is. Zolang het maar passend is voor de Als het situatie. maar werkt. Juist. Ja. En, Dat jullie geholpen zijn, ja. inderdaad, Zeker. dat is het allerbelangrijkste. Is dat we weer op een veilige manier samen naar afspraken kunnen, maar ook uitjes kunnen doen. Ja. Dat is voor ons Wat is het bedrag wat jullie nodig hebben? Wij hebben nog €25.000, althans dat is het streefbedrag waar we naar op zoek zijn. Ja. Daar is wel al een heel mooi gedeelte van binnengehaald. We zitten geloof ik op 11-12% op het moment. Kijk. Ja, en dat na een paar dagen al. Dat na een paar dagen inderdaad. En het leeft fantastisch in ons sociale netwerk. Bij de Kaketusvereniging, bij allerlei andere lokale verenigingen. Maar ook Andy van der Meijden, de oud-profvoetballer. Andy Peters, een kickbox-goeroe bij ons in de buurt. Eigenlijk op verschillende punten leeft het enorm. En wij danken voor de kans die wij krijgen om het doel te behalen. Om het ook met Roermond te delen. Ja, hè? zeker. Natuurlijk, zeker. ja, Want we zeker. komen eigenlijk uit Roermond, dus toch onze Ja. thuishaven. Ik ben dan wel uitgeweken naar Echt. Maar blijft toch wel... vooral de Kaketus ook. Het is een vereniging waar mijn opa en oma al bij zaten. Ja. En van ver terug gaat. We Dus, weten dat Roermond altijd een mooi sociaal hart heeft. Ja, en, zeker. Ja, dat zal zeker ook voor jullie gaan bloeien. Ja. En dat is ook wel echt heel erg nodig. Ja. En dat we elkaar helpen. En dit mooie meisje heeft het zeker verdiend. Dankjewel. Ja, zeker. Er zijn En heel veel jullie mensen zijn ook. die hebben haar in hun hart gesloten blijkbaar. Ja. Laten we goed hopen dat er gedeeld. nog heel Ja. veel mensen volgen en dat wij daar een klein steentje aan bij kunnen dragen. Dankjewel. Ik zou dan ook graag willen zeggen dat er op een aantal datums, daar zal volgens mij in het volgende item ook nog op teruggekomen worden, een markt is waar wij wafels voor het goede doel zullen gaan verkopen.
Ja. En, Wat kunnen mensen nog meer doen? Want op de socials wordt het gedeeld. Wij zullen het ook delen natuurlijk. Ze mogen ook een donatie doen. Er staat een QR-code bij of een link waar ze naartoe mogen. Maar ze kunnen ook dus wafels kopen. Dan krijgen ze er iets lekkers voor terug. Of een mooie oude vintage carnavalspakje. Is ook te krijgen. Dus van alles eigenlijk. Ja, een heel mooi doel. Ja. Ik sta overal open voor tegenacties. Ja, absoluut. Ja. Heb je enig idee of wat Sophia daar zelf van meekrijgt? Ik vind het heel moeilijk te bepalen. Ze merkt zeker de energie en de omgeving om zich heen. Ja, dat... Ze herkent ook wel de vertrouwde personen. Maar het is heel moeilijk voor ons om te meten. Ja. Ze is al heel blij met de lampjes hier. Ja, ze vindt het fantastisch. Alle aandacht en de lampjes. En je hebt ook een heel mooi jurkje aan, hè? Met mooie bloemetjes. Ja, chic. Ja. Dus dat, zeker. Ja. Daar is er niets echt van. Nou, mooi. We wensen jullie heel veel succes. Blijf nog even bij ons voor het volgende item, want jullie hebben er een mooie link mee. En we gaan als Roermond natuurlijk onze bijdrage doen. Super, dank jullie wel allemaal. En een mooie oproep naar de mensen toe. Laat vooral je hart geven. Geef om dit mooie meisje, om Sophia. En dank je wel alvast. Ja, dan gaan we door naar het volgende item. We hebben het bruggetje al gemaakt, want er zijn 2 dames hier die gaan samen een carnavalsmarkt organiseren. Welkom, dames. Dankjewel. Stel je even voor, wie zijn jullie? Ik ben Jolanda Vaassen. Ik ben Alice Allers. Ja, samen organiseren wij dit jaar de Remunse Vastelovensmarkt. De Remunse Vastelovensmarkt. Ja. Hoe werd die georganiseerd? Die wordt georganiseerd in het Schoolpaad. Ja. Op de kapel. Ja, aan de kapel. Ja. En onder de vlag van de Kakatoes, van de Vastelovensvereniging. Ja. En hoe zijn jullie tot dat initiatief gekomen? Ja, ik heb dat idee gekregen omdat in Venlo zijn al elk jaar een aantal van die hele grote markten. En ik zelf ben altijd op zoek naar items, ook voor carnaval. En dan Je snuffelt het hele jaar door. het hele jaar door en dan ben ik weer te laat. En dan denk ik, of dan is het alweer verkocht. En toen vroeg ik dus een vrouw van, ja, je maakt al die spullen. Ja, hoe verkoop je dat nou? En toen zei ze, ja, Venlo is die markt en Blerik, overal zijn markten. En toen dacht ik, ja, waarom hebben we dat in Roermond eigenlijk niet? Ja, en zo is dat eigenlijk een beetje gaan rollen. En wat doe je dan? Eerst je eigen kast leeghalen? Heb ik ook gedaan voor de markt. Maar om iedereen bij elkaar te brengen. Want er zijn heel veel mensen hier in de buurt die prachtige dingen maken. Of er nou hoeden zijn, of dingen voor in het gezicht, of jassen. En het is leuk dat ze nu allemaal bij elkaar kunnen komen. Dus wij brengen alles samen eigenlijk van mensen die nieuwe spullen maken, oude spullen verkopen. Of ja, eigenlijk schmink, alles komt eigenlijk, zijn iets 50 kraampjes hebben we. Ja, 50 kraampjes. En een wachtlijst van, ik denk ondertussen 20 mensen die... En waren jullie overweldigd? Ja, uit heel Limburg geworden. Van het zuiden tot het noorden. Die zich aanmelden daarvoor. Ik denk dat bij heel veel mensen dat de zolder vol ligt met de pakjes van de afgelopen 15, 20 jaar. Pruiken. Ja, maar ook de mensen wat ze zelf maken, wat ze graag willen laten zien en willen verkopen. En dus we hebben een gevarieerde kraampjes die we hebben. Mensen die daar staan. En dus dat maakt het ook heel Heb je wat voorbeelden die je kan doen? We hebben Wicked uit Roermond bijvoorbeeld, hè? Die staat er. Het oude Calabeske, dat is tegenwoordig prachtig chic. Maar ook Bette Patsy, die maakt al een aantal jaren via social media petten. Atelier Angels, mevrouw Onijn. Ja. Iemand die alleen maar facial glitters maakt. Noem maar op. Maar ook mensen die gewoon echt bellen van, goh, ik heb mijn zolder leeggehaald. Hebben jullie nog een kraampje? Dus gewoon oude spullen. Het is heel afwisselend. Ja, afwisselend. Ook bewust dat we afwisseling daarin hebben. Dat je niet overal hetzelfde hebt staan. Dus dat je het publiek ook in een varieerd een programma kunt bieden. Ja, in principe wel. Wat voor groepen? Hebben we dat ook al? Of zoiets? Nee, loopgroepen, dat leeft hier niet zo, hè? Dat je die complete pakken hebt voor loopgroepen. Want die vraag heb ik een aantal keer gekregen. Okay. Ik begreep dat in België en zo, dat soort dingen wel. Klopt. Maar dat is hier in de omgeving... En Venlo ligt dat ook wel wat meer. Maar hier in de regio moet dat groeien. Wie weet, misschien voor volgend jaar. Ja, precies. Het is de eerste keer dat jullie dit Het is de eerste keer dat we het organiseren. En jullie waren dus meteen al overweldigd. Hebben jullie al kraampjes extra bij moeten bestellen? Dus? Nou, wij dachten 2025. En toen in één keer zijn we gaan tellen in de zalen van wat kunnen we eigenlijk kwijt. Ja, precies. Gaan meten. Zelfs de buun, de buun gaat eruit. Zodat we die ruimte nog kunnen gebruiken. Ja. Mooi. Ja, en we hebben nog wel een klein zaaltje over, maar we hadden zoiets, dan ligt het in
Eerst, verloren. eerst moesten ze dit doen dit jaar. En we waren echt overweldigd met de reacties van de mensen. Zijn En jullie nog van komt de- een aanmelding binnen. Mooi. Zijn jullie van de kakatoes? Krijgen jullie ook ondersteuning vanuit de kakatoes? Ja, we hebben nog... Je hebt een idee en dan komt dat in de vereniging en dan wordt er een datum gepakt. En dan hebben wij een mail of een app gestuurd voor vrijwilligers. En eigenlijk hebben de meeste vrouwen van onze vereniging zich aangemeld. Dus, dus en daarmee hebben we een heel leuk team gekregen waar we mee te organiseren en waar we ook de dag mee draaien. Ja, Zondag. en overdag, op die dag zelf draagt de jeugd, die draait ook met ons mee. Ja. Die willen ook graag een steentje bijdragen. Nou, en die verkopen zelf ook nog wat kleding voor hun potje te spekken van de jeugdafdeling, zeg maar. Ja. En waar ze dadelijk richting het jubileum ook wat mee kunnen gaan doen. In 2025 is het 1 voor 11. Dus ja, dat zijn allemaal een leuke activiteit wat ze daarmee willen dadelijk. Nou ja, die dingetjes. De heksenkring van de kakatoes, die doet ook mee. Hij rolt ieder jaar een heks uit en die doen ook mee. Dus we hebben eigenlijk van alle takken van de vereniging uit, waar mee geholpen wordt. Ja, het gaat ons mee. Sophia meldt zich al even. Ja, die doet ook mee. Een deel van de opbrengst gaat geloof ik naar het project wat we net besproken hebben. Kun je daar wat meer over vertellen? Hoe is dat geregeld? Wij hadden nog 1 tafel over, hè? Ja. En Matt mailde, ik weet niet of dat jouw moeder is of Ja, jouw dat moeder. moeder. Jouw moeder. Ja, die mailde van, hebben jullie nog een tafeltje over? En die legde dat verhaal uit. En toen heb ik natuurlijk een groepsapp. En toen zei ze van het hele verhaal voor je opa en oma. En ja, toen hebben we eigenlijk besloten om dat tafeltje gewoon daar aan te geven, zodat zij die dag hun wafels kunnen verkopen. En eventueel nog andere dingen wat jullie hebben. Hè? Ja, mooi. Ja. Ja. Als je dit verhaal hoort, dan opent je hart. Ja, Ja, dat wil je En- graag En ondersteunen. carnaval verbroederd. En Ja. dit is dan weer een hele mooie zaak Ja, om en dit voor te doen. de ouders van Marco hebben bij ons, de vereniging is altijd geweest. Betrokken geweest. De open oma van Marco, die zijn erbij geweest. Het waren de open oma van de kakatoes, noemden wij die altijd. Echt, ja. Ja, dus die hebben altijd heel veel voor de vereniging gedaan. En dat zit gewoon in het hart. En dan wil je ook... Dan kan je ook wat terug doen. Ja. Ja, mooi. Ja. Dames, wanneer is het precies? Het is zondag, 5 november, van 10 uur 's morgens tot 4 uur 's middags. In En het de entree Schoolplaat. in het Schoolplaat. Schoolplaat 44. Entree is gratis, dus ja. Ja, er is een hapje en een drankje te verkrijgen. Dus ja. Nou, mooi. Heel veel Ik denk dat we overal aan hebben gedacht, maar Als de muziek maar aanstaat. ja, die staat Zeker. muziek Vastelavondsmuziek gaat zeker aan. gaat aan. En goed, we hopen dat we een leuke middag van kunnen Ja, maken. Zeker. Ja. Heel veel succes, Ja, heel veel dankjewel. plezier. Voor jong en oud, hè? Dus ook voor de allerkleinste zijn er kleding en accessoires te krijgen. Iedereen is welkom. Ja, Precies, iedereen is dat. welkom. Ja. Precies dat. Dankjewel voor jullie komst. Ja, dankjewel. En heel veel succes. Ja, dankjewel. Welkom terug bij Breek de Week. En we gaan het hebben over een festival, een bijzonder festival bij de AC, het S Equals Festival. En daarvoor is aangeschoven Anita Smeets, programma-deskundige bij de AC. Hartelijk welkom. Dankjewel. Welkom. Wat houdt dat festival in? Kun je daar kort iets over vertellen? Ja, het S Equals Festival is 8 jaar geleden begonnen in samenwerking met Filmtheater Nieuwe Scène, Venlo en de Eerste Cultuurfabriek Remond en de Antidiscriminatievoorziening Limburg. We hadden met z'n drieën het idee dat we door middel van een festival belangrijke thema's voor het voetlicht zouden kunnen brengen. We zijn begonnen puur met film en tentoonstelling. Maar dat heeft zich in de loop van de jaren uitgebreid naar theater, dans. Dus los van film zijn er ook nog een aantal andere disciplines bijgekomen die het verhaal over de bühne kunnen brengen. Ja. Dit jaar is het thema gelijkheid. Hè? Mensen zijn allemaal gelijkwaardig, zijn wel verschillend, maar wel gelijkwaardig. Kun je iets vertellen over de manier waarop jullie dat gestalte hebben gegeven? Ja, we kiezen ieder jaar een ander thema. Vorig jaar bijvoorbeeld hadden we het thema vluchtelingen. Dit jaar is het thema onbeperkt. Wij zijn van mening dat we door filmvoorstellingen waar
deze thema's behandeld worden, maar ook goede dansvoorstellingen, dat we daarmee het verhaal gewoon beter kunnen vertellen. Omdat het visueel wordt gemaakt. En daardoor ook makkelijker, dat mensen zich beter en makkelijker associëren met wat daar speelt. Dan zeg je het verhaal vertellen, wat bedoel je daar precies mee? Want ik kan me voorstellen dat zo'n thema op heel veel manieren kan worden ingevuld, aangevlogen. Welke keuzes hebben jullie gemaakt in dat proces en waar heeft dat in geresulteerd? Wat voor voorstellingen of documentaires? Zoals dit jaar Onbeperkt hebben we bijvoorbeeld een theatervoorstelling, of een theatervoorstelling, een dansvoorstelling, 20 hertz, grondslag heet de voorstelling. Die is gemaakt door mensen met een gehoorbeperking. En zij zorgen ervoor dat ze door middel van hun taal, dus eigenlijk het niet of nauwelijks horen, maar dus het zoeken naar andere middelen om hun manier, hun verhaal over te brengen. Dus het is veel meer met geluid en met ritme heeft het te maken. Zodat wij als toeschouwer ook mee kunnen voelen. En ook datgene wat zij willen vertellen Kunnen ervaren. Ja, kunnen ervaren. Ja. En dat is een hele andere manier van dansen dan wat je normaal eigenlijk meemaakt. Ja. Kun je dan zeggen dat het meer van binnenuit komt? Dat durf ik eigenlijk niet te zeggen, want ik kan me natuurlijk niet verplaatsen in iemand met een gehoorbeperking. Maar de taal die zij gebruiken is een andere taal dan, Absoluut. dan wij zouden. En ook vaak het ritme moet met een dikke bas, zodat je die voelt, hè, innerlijk. Zodat dat compenseert dan en dat ze ook het tempo weten en het ritme weten. Ja. Het is mooi om zoiets te zien ook en om te ervaren. Van onbeperkt wil natuurlijk zeggen, we zijn beperkt ergens in, maar we kunnen onbeperkt toch meedoen aan cultuur, aan dans, aan zang, aan toneel. Ja, juist omdat ze... kijk, we hebben allemaal een beperking. Juist. Wij willen dus vooral ook niet de verschillen onderstrepen. We willen juist onderstrepen dat we allemaal een verhaal kunnen vertellen, op wat voor manier dan ook. Ja. Dan komt trouwens de 20 hertz, die geeft ook een workshop, zag ik in het programma staan. Ja. Kun je daar iets over vertellen? Voor wie is dat bedoeld en wat gaat het inhouden? Wat gaan mensen meemaken als ze daar naartoe willen gaan? Ja, de workshop, daar kan ik helaas weinig over vertellen, want ik kom zelf van de filmafdeling. Ja. Dat is te specifiek voor mij. Dan moet ik helaas even passen. Dan had mijn collega hier... En is er op filmgebied ook wat te zien? Ja, we beginnen met een hele mooie voorstelling van de theatergroep Kamak. Dat is een theatergroep met mensen met een verstandelijke beperking. En dat is een documentaire over een theatervoorstelling die zij gemaakt hebben. En ook een van de acteurs komt vrijdagavond langs. En die wordt ook geïnterviewd of zo? Leuk. Ja, en dan hebben we op zondag een hele mooie voorstelling van een regisseuse die, terwijl ze de film maken was over het onderwerp autisme, bij zichzelf te raden ging van, bepaalde dingen komen me eigenlijk wel heel erg bekend voor. Echt waar? Heb ik zelf daar ergens een afslag gemist? Of ben ik nu met mensen aan het praten die... herkenbare dingen. Herkenbare dingen. En ook zij komt zondag langs om na de documentaire die ze gemaakt heeft haar verhaal te doen. Zo komt het vaak samen. Ja, precies. Ja. Er zit nog een documentaire om kort even aan te stippen over de gezichten van Parkinson, over de impact van de ziekte. Ja. En een documentaire over het danscollectief, wat je al genoemd. En iemand, Koen, die heeft het syndroom van Usher. Dat betekent dat hij blind wordt en slechthorend is. Ja. Het zijn ook allemaal hele heftige thema's. Ja, maar het is gewoon om ons heen. Het is niet iets wat onbekend is of zomaar bij elkaar gezocht. We worden omringd door mensen met deze beperkingen. En we hadden er zo nog 50 langs kunnen zetten. We hebben allemaal een beperking. Ja, precies. Ja. Is er in het algemeen te weinig aandacht voor dit soort onderwerpen? Proef ik dat een beetje? Of?
Ja, dat denk ik wel. Ja, dat zijn toch onderwerpen die worden weggestopt. En dat was, eigenlijk uit die gedachte is onze drijfveer ontstaan om sowieso jaarlijks in november dat festival te doen. We stippen natuurlijk deze thema's ook door het jaar heen aan. Maar door het in een festival te bundelen met al die verschillende invalshoeken, denken we gewoon dat we een meerwaarde kunnen bieden en het gewoon beter onder de aandacht kunnen brengen. Groeit het ook ieder jaar? Ja, dat merken we wel. Ja. Aandacht? Het is natuurlijk, en dat komt ook omdat we ook met lokale partners samenwerken. Maar het hangt ook van het thema af natuurlijk. Maar je merkt wel dat er ieder jaar meer animo voor is. Mooi. Wanneer is het precies? Kun je het nog even kort noemen voor de mensen die nou gekeken en geluisterd hebben en denken, hey, dat is interessant, daar wil ik eens het mijne van weten. Ik ga eens kijken, voelen, beleven. Waar moeten ze zijn? Nou, we starten dit weekend in Venlo, want we doen altijd een estafette. Daar zijn voorstellingen te zien in het Filmhuis en in Theater de Garage. Volgend weekend dan start hier in de EC Cultuurfabriek op donderdagavond een filmvoorstelling. En gaan we door naar vrijdag, zaterdag, zondag. Ook met de tentoonstelling van de PSW, die de hele maand nog te zien is. Die loopt al, hè? Ja, die loopt al en die is nog de hele maand te zien. Kunnen mensen gewoon binnenlopen? Ja, de EC Cultuurfabriek is natuurlijk voor iedereen toegankelijk. Tickets kun je krijgen via de website, maar ook aan de kassa. En ja, ik zou zeker een programmaboekje meenemen wat op meerdere plaatsen ligt. Welkom, wees welkom. Oké, nou dankjewel dat je even kort hierover wilde komen vertellen. Veel succes met het festival. Welkom terug bij Breek de Week. En we gaan het hebben over de nieuwe cultuurcoach Street Culture, als ik het goed zeg. Bob Klolders, hartelijk welkom, links van mij aangeschoven. Je hebt een aantal mensen meegenomen, maar we gaan het eerst even kort met jou erover hebben. Er was al zo'n coach, Marjolein Peters. Wat doet zo'n coach en wat is street culture? Kun je dat kort uitleggen? Nou, de cultuurcoach die zet zich in voor de cultuur. Wij verbinden, zoeken waar mensen actief zijn en zorgen dat zij een podium krijgen. Ja, en wat voor mensen zijn dat dan? Zijn dat jongeren, ouderen? Ja, als we het hebben over street culture, dat is hip-hop. Dat is een culture die ontstaat waar mensen van niets iets maken. We zeggen het is een jeugdcultuur. De hip-hop bestaat nu 50 jaar. Dus er zijn ook oudere, jongeren die actief zijn met hip-hop / street culture. Ja. Het is een heel breed spectrum aan activiteiten. Hè? Het gaat om zang, dans, misschien graffiti, dus visuele kunst. Ja. Hoe breed is dat eigenlijk? Gaat het tegenwoordig over video of over andere dingen? Ja, street culture, wat we zeggen, het zijn de 4 elementen van hip-hop. Dat is de basis, dat is de DJ, de graffiti, de rapper en de breakdancer. Maar er ontstaat veel meer. Het leeft nu al 50 jaar en tegenwoordig zitten de BMX'ers en de skaters. De freerunners, dus het is ook cultuur. Dat mengt het doorheen eigenlijk. Zeker, ja, en dat is dan een sport, maar het wordt op straat gedaan, waar we ooit de term urban gebruikten. Was dat dan een urban sport, het freerunnen? En Roermond noemen we dat nu street culture. Oké. Wat zie je als je taken en opdracht? Want je bent nu sinds juni begonnen. Je bent wel heel lang in dit vak bezig. Je kent de cultuur, je kent de mensen. Wat wil je bereiken vanuit je huidige functie? Ik wil tot de hip-hop, de street culture gezien wordt. Een plek krijgt in de stad. Ik hoop dat we met elkaar verbinden en natuurlijk hopen we ook tot de street culture en de mensen die dat uitoefenen ook constant in verbinding zijn met andere culturele disciplines of sporten, zodat we een mooie vermenging krijgen. En binnen de hip-hop / street culture zeggen we altijd each one teach one. Dus wat ik weet, leer ik aan anderen. En dat is een hele mooie waarde in die cultuur, waardoor dat je ziet dat mensen elkaar helpen om verder te komen.
Wie zit er naast je? Welkom. Mijn naam is Lian. Ja. Ik doe ook deelnemen aan Each One Teach One. Ik ben voornamelijk van de sector BMX en skateboarden. Ja. En dat is inderdaad ook gemengd in street culture Remond. Ik heb door Bob laatst de kans gekregen om ook een workshop te geven aan kids van tussen de 10 en 14 jaar. Dat was voor mij de eerste keer dat ik zo'n workshop heb gedaan. Het viel heel erg in de smaak bij iedereen, ook bij mij. Vond ik echt leuk om te doen. Maar daarvoorheen was er natuurlijk niet echt de mogelijkheid om zoiets te doen. Dus ben ik wel blij dat de sector is ontstaan. Dus je kon eigenlijk je eigen moves, je eigen dingen laten zien. En het ging keihard bij de kids. Ja. En wat bedoel je daarmee? Ze waren zelf... Ik heb kinderen ertussen gehad die dan heel recent hebben leren fietsen, laat het zeggen 6 weken voordat ze bij mij kwamen voor de les. Ja, voor het eerst comfortabel op de fiets hebben gezeten zonder hulp van pad en man. En einde van de les konden ze zonder begeleiding van schansen af en zo. En dan zie je dat ze echt met een... Is het echt na 6 weken 4,5 af? Ja, dat was binnen 1 les dat ze dat deden. Maar ja, op het begin zie je natuurlijk ook de ouders iedereen redelijk verschoten kijken. Want er zit wel een risico aan. Het is een extreme sport. Je kunt lelijk vallen, hè? Je kunt lelijk vallen, maar na een paar keer te bewezen hebben dat het vrijwel in controle was. Een paar keer is er iemand dat het niet helemaal goed ging. Maar dan kon ik ze wel opvangen en zo begeleiden om het toch goed te laten verlopen. En zodoende krijgen ze zelfvertrouwen. Ja, juist. Angst weghalen is het grootste deel van lesgeven, denk ik. Ja. Dat En hoe was jonger je met iets begint, hoe sneller je het oppakt. Hè? Dan, het steekt lekker aan als je jong bent. Het is sowieso wat minder oog voor risico's. Juist. En daar kun je heel erg veel mee. En wat heb je nou aan de begeleiding van Bob gehad? De mogelijkheid, het erbij halen van de attributen die ik nodig had. In de zin van echt goede fietsen waar de kinderen gewoon veilig hun ding op konden doen. Want er waren toch een stuk van 15 fietsen voor 45 kinderen. 3 groepjes, dus om de beurt hadden ze allemaal een eigen fiets. Niet wachten op je beurt, iedereen kon lekker zijn ding doen. Daar had ik hulp bij nodig om dat te verwerkelijken. En in aanraking komen met andere mensen die ook lesgeven. Daar had ik ook wel wat hulp bij nodig. En dan ben ik blij dat ik Bob daarvoor heb gehad. Ja. Oké. Dat Zit is, ook een paar... sorry. Oh. Nee, want dat is kenmerkend voor mijn functie, is dat ik dienstbaar ben. Hè? Dat is ook waarom ik vroeg van, kan ik wat mensen meenemen? Ja. Want street culture of de cultuurcoach, dat draait niet om mij. Dat draait om de mensen die het in de stad doen. De gelegenheid en ik ondersteun hen om te kunnen shinen. Ja. Twee daarvan zitten aan de andere kant van de tafel. Max en Ricky. Hartelijk welkom. Dank u wel. Hallo. Nou, precies beginnen maar met Max. Nee, ik ben Ricky. Dat is je bent Ricky. Ja, we beginnen bij Ricky. Ja, ik doe hip-hop evenementen organiseren. Ja. Dus dat doe ik ook in samenwerking met Bob. Ik heb vorig jaar voor het eerst dat gedaan. Dat heet RWA, Roermond with Attitude. Het idee daarvan is dat we mensen die bezig zijn in de stad of in de regio met hip-hop een podium geven waar ze zich kunnen laten zien. Dat koppelen we aan een open mic. Ik weet niet of je daarmee bekend bent met het concept. Nee. Iedereen die wil kan gewoon de mic pakken. Precies. En Precies. take the floor. Ja. Precies, dus dat is ook weer een soort, een net iets lagere drempel misschien dan een compleet optreden. En zodoende proberen we om artiesten die bezig zijn om vanuit, om even weer terug te koppelen aan de street culture van Bob is jongerenwerker. Hij regelt dus ook de studio nog daar op de achtergrond waar jongeren kunnen opnemen, zichzelf kunnen ontwikkelen. En dan met RWA proberen we daaraan te koppelen dat ze dat kunnen oefenen, ook echt hun ding kunnen doen, kunnen optreden. Ja, zeg maar op een wat groter podium, in de Azijnfabriek in dit geval, wat toch een behoorlijk poppodium is in Nederland. Ja. En dan kunnen ze zich daar laten zien en dan proberen we dat zeg maar steeds uit te breiden. En hoeveel jongeren hebben daar aan meegedaan bij jullie toen? Vorig jaar was echt... Ik weet niet, we hadden iets van 30 man die uiteindelijk... Ja, er waren iets van, denk ik, 150 mensen op afgekomen. Maar al met de artiesten, met het open podium, hebben we zeker 30 man op het podium gehad. Dus dat is echt wel super succesvol. Ja, dat was zeker succesvol, ja. Dan gaan we naar Max. Yes. Ik weet eigenlijk niet waar ik moet beginnen, maar ik denk dat ik ga beginnen met de blokparty. Dus, ik heb met Bob's ondersteuning hebben wij een x-bedrag mogen krijgen vanuit Street Culture. En met dat bedrag gaan wij, met wij bedoel ik nog 4 andere mannen. En daarbij gaan we dat samen organiseren. En de blokparty is eigenlijk, wat dat betekent is eigenlijk, het komt van Amerika af. Waar ik een arme wijk waar er niks was. En alleen maar negativiteit was, om het zo maar te zeggen. Deden ze in de buurt vaak een soort van wijkfeest organiseren. Daarom de blokparty. En die vibe proberen we eigenlijk terug te halen naar hier. En dat doen we dan
was hoogstwaarschijnlijk op het Kloostervaartplein volgend jaar. En dan komen alle disciplines daarvan, weer hip-hop, komen daar weer in terug. Dus er worden rappers komen op het podium staan, spoken word komt daar, er worden dans. Alle dansscholen van Roermond krijgen een podium daar. Er wordt toch wel een grootschalig, wel echt een grootschalig evenement. En dan komt ook een grootschalig, toch wel een battle. Ik weet niet of jullie bekend zijn met een battle. Nou, tegen elkaar opgaan. Zo'n soort wedstrijd. Weet je ook van de oorsprong van de rap, begreep ik dat het... en deze vorm is het dan van... dingen dat ze elkaar dan hoeven afstaken ook. Ja, en deze vorm is dan wel een dans. Dus het wordt een dansbattle. Okay. Dus je kan het een beetje zien als een wedstrijd. Ja. En dan gaan wij de verschillende stijlen van de dans hebben we break en we hebben eigenlijk allround hip-hop. Bij hip-hop zit dan ook popping en locking. Komt er veel meer bij kijken dan alleen hip-hop dans. En dan gaan wij 8 breakers en 8 hip-hop dansers gaan we aan elkaar koppelen. Dus dan krijg je eigenlijk 8 duo's. En die 8 duo's gaan dan strijden voor toch een mooi bedrag op die dag. En zo laat je ook zien aan het publiek die dan op die dag er is. Zo van, dit is helemaal random ontstaan. Die mensen worden gewoon in een hoedje worden die getrokken. En dan worden zomaar aan elkaar gekoppeld. De muziek is ook helemaal random. Dus het is niet dat het voorbedachte raad is. En dat is niet geen showtje. Bij de cultuur, denk ik. Hè? Dat speelsje, dat competitieve, samen dingen doen. En het creatieve ter plekke. Ja, precies. Het wordt gewoon ter plekke gecreëerd. En dat heeft ook zo'n charme aan deze cultuur. Weet je? Dus bijna niks wat hier van deze cultuur afkomt, is eigenlijk met voorbedachte raden. En dat maakt het zo mooi. Weet je? Dat maakt het ook aan de ene kant zwak, maar aan de andere kant is het wel echt zijn eigen kracht ook. Dus het is wel mooi. Ja. Want het blijkt wel een groot deel van de jongeren in Roermond leeft in deze, hiermee, vindt dit belangrijk. Nou, leuk om te horen. Interessante verhalen. Nog even het laatste. Wat is jouw rol dan in dit hele verhaal wat je net schetste? Ik ben zelf een danser. Ik ben daarnaast ook nog bezig met wat ouderlingen, met diezelfde groep jongeren om de scene in Roermond omhoog te helpen. Dus in de vorm van coaching. Maar mijn rol voor dit festival is puur organisatorisch. Dus echt alles regelen en kijken hoe het moet met podia en welke mensen op het podium komen te staan. Dus dat is mijn rol in dit stuk. Oké. We hebben het net al even gehad over daar ben ik mee begonnen, of zijn we mee begonnen, de rol van onze coach hier zelf aan tafel. Hoe zou de toekomst wat jullie betreft uit moeten zien als het gaat om die street culture? Wat willen jullie Bob nog meegeven? Nou ja, ik denk dat de eerste stappen gezet zijn en wat hij net ook al aangaf van, je hebt dan fietsen, de cultuur is breder dan alleen maar, ik doe dan de discipline rap, hij doet dan dans. En we proberen het eigenlijk allemaal bij elkaar te laten komen. Dus als ik dan voor mijn beurt mag spreken, zou ik zeggen van wat ik voor me zie, is dat we misschien op een dag al die disciplines bij elkaar kunnen zetten. Ja, dat zou heel mooi zijn. Ja, dat we ook daarbij Roermond echt op de kaart gaan zetten van, in Roermond moet je zijn voor dit soort dingen mee te maken. Dat iedereen in Limburg ook weet van, hier gebeurt dat, weet je. Ja. Dus, Wil jij daar nog wat aan toevoegen? Ja, ik denk de terpen voor rap en hip-hop. Er zijn wel wat studio's om te breakdansen, maar ik zou heel graag een zaal willen hebben waar ook in de winter en het winterseizoen ook geoefend kan worden met skate en BMX. Ja. Want dat is buiten niet mogelijk in de winter. En dat is het enige wat wij hier nog missen, naar mijn mening. Ja. Dus, ik denk, in deze cultuur zit iedereen vaker nog op zijn eigen eilandje. Dus ik bedoel, een rapper die alleen op zijn zolderkamer beats aan het craften is of nummers aan het maken is. Gewoon lekker bezig. Ja, die zijn maar niks mis mee als dat jouw ding is om alleen te doen. Alleen je merkt dat eigenlijk alles heel erg verspreid is. En dat er is nog geen, of er is er nog niet, het begint er wel aan te komen, er is nog geen plek waar eigenlijk iedereen naartoe kan komen van deze scene. En dat is eigenlijk wat alles samenvalt. Ja, dat eigenlijk iedereen weet gewoon naartoe komt. Hey, ik kom niet uit deze tune bijvoorbeeld, of ik kom niet uit deze move van skate of whatever. Ja. Kom naar die plek en er zijn altijd mensen die jou kunnen helpen met iets. En dat mist nog in Roermond. Oké. Nou, super fijn dat jullie even wilden komen samen met Bob. Dank voor jullie toelichting en verhaal. Heel inspirerend. We zeggen, ga ermee door en hou ons op de hoogte. Aangeschoven naast mij is Bart Cochet. Hartelijk welkom, Bart. Jij bent van Augso. Klopt. Je bent Augso. Je bent... Ja, nee, klopt. Zo is het ook ontstaan. Ja, zo is het inderdaad. Dat is een beetje een flauw grapje. Mensen kennen jou misschien uit de politiek vanuit Augso, omdat jij de belangen behartigt voor de regenboogcommunity. En je hebt iets nieuws te melden. Dat is de reden dat je hier vandaag eigenlijk zit. De Club Night Roemoré. Juist. Dat is 10 november is dat al. Dat gaat er in het Pakhuis plaatsvinden. Kun je daar eens wat meer over vertellen?
Ja, dit is eigenlijk ontstaan over, moet ik zeggen, een interview wat ik hier eerder gehad heb. En daar had ik een oproep in geplaatst omdat er te weinig gebeurt voor onze community. En dat was een oproep om met de lokale horeca eigenlijk samen te werken. En op die oproep heeft dan het pakhuis heeft gereageerd. En zijn we in gesprek gegaan en dan komende vrijdag is eigenlijk de eerste clubnight die er dan gaat plaatsvinden. En hoe moeten we ons dat voorstellen? Is het disco? Wat is het? En er komt eigenlijk uit mijn eigen roots komt er een Vlaamse DJ draaien. DJ Cats, of Kat, hoe dat je het op zijn Vlaams wilt uitspreken. Die komt hier draaien en dat is eigenlijk een soort van lounge muziek. Het moet gezellig zijn. In het begin van de avond is het lekker clubben, zal ik maar zeggen. Gewoon gezellig samen zijn, dat je goed kunt praten. En naarmate dat de avond vordert, nou ja, dan gaan de benen een beetje gaan bewegen. En dan wordt de muziek wat leuker, luchtiger en gaan we gewoon feesten. Ja. Insteek is plezier, vriendschap, positieve energie. Vooral dat mensen zich geaccepteerd voelen. Klopt, en het is niet alleen voor onze community zelf, maar ook voor allies, als ik het zo mag uitdrukken. Wat bedoel je daarmee? Mensen die ons een goed hart toedragen, zou ik het zo even zeggen. Maar iedereen is van harte welkom, die er positief in staat, die eigenlijk gewoon mensen respecteert voor wie dat zij zijn. Ja, want dat is natuurlijk leuk om samen een feestje te vieren. Altijd. Ja, dat geloof ik ook wel, dat is jou wel toevertrouwd. Toch is het zo dat voor mensen uit de regenboogcommunity is het niet altijd even makkelijk in deze tijd. Ik las laatst een stuk dat in de fysieke omgeving, maar ook online, de agressie toeneemt van heel diverse groepen. Van mensen die heel streng religieus zijn, tot mensen die een bepaalde politieke overtuiging hebben. Is dat iets wat je zelf ook meemaakt? Ik mag blij zijn dat ik daar zelf mondig in genoeg ben en dat ik ook het ook best aardig zelfzekerheid uitstraal. Maar wij horen wel, vandaag heb ik nog een van die geluiden gehoord, dat ze zelfs op hun werk gewoon uitgescholden worden, nageroepen worden, waardoor dat ze zich niet meer veilig voelen. Is dat iets van de laatste tijd? Wat wij zelf merken is dat er wel een tendens in is en dat het de laatste paar jaren wel is toegenomen. En dat baart ons een beetje zorgen. Ja. En kijk, wij willen absoluut niks opdringen, echt niet. Dat is denk ik ook vanuit de community zelf ook nooit de bedoeling. Het enige wat er gevraagd wordt is, heb gewoon respect. Ja, accepteer de ander en elkaar. Ja, zelfs accepteren hoeft nog niet. Ik bedoel, accepteren is al die stap verder. Als je gewoon al basisrespect hebt naar je medemens toe, dat is de bron waar dat alles van begint. En in het vorige item was dat ook. Je hebt de verschillende disciplines. En je hebt daar dan ook echt de mensen die met elkaar omgaan. En die komen ook vanuit verschillende, ik heb vroeger ook gedanst. Dus voor mij is dat ook dat ik weet van, je hebt daar connecties. En je hebt gewoon die basisrespect voor elkaar. En waar dat je vandaan komt, op wie dat je verliefd wordt, dat maakt geen reet uit, sorry dat ik het even zo uitdruk. Maar dat is het dan. Je hebt gewoon respect voor elkaar. En daarom zijn dit soort bijeenkomsten juist zo belangrijk. Ja, kijk, dat is één stuk. En langs de andere kant is ook gewoon, we willen ook gewoon feesten. Ja, moet wel leuk zijn natuurlijk. Ja, zeker. Ik wou toch nog even verder met het persoonlijke verhaal. We hebben elkaar al eerder gesproken, een tijdje geleden. Dat was een podcast voor de verkiezingen. 1,5 jaar, ja, tijd vliegt. Ja. Toen vertelde je een verhaal waar ik eigenlijk een beetje van schrok. Je vertelt eigenlijk dat je niet hand in hand met jouw vriend in Roermond over straat kunt, wilt, durft lopen. Klopt. Dan dacht ik, dat had ik nooit gedacht dat het hier zo zou zijn. Ja, enerzijds heeft dat te maken met het feit, ik kom uit nog een generatie, moet ik zeggen, als ik nu kijk naar de jongere generatie, die zitten daar net wat anders in. Ook naar de openheid bij de jongeren zelf is dat heel anders dan de generatie waar dat wij van vandaan komen. Dus bij ons zit dat er ook denk ik semi in, van wees vooral veilig. En doordat dat er zo ook is gepusht, is dat eigenlijk voor ons ook geen must. En is dat ook zoiets van, ja, voor ons hoeft dat niet. En als wij affectie willen tonen, ja prima, doen we dat op onze manier. En
Wat wij wel doen als wij op café zijn en de ene is al eerder daar en de ander komt door het werk wat later toe. Ja, ik denk als jij met je vrouw of geef je ook gewoon een traditionele kus. Ja. Ik bedoel, op de wang of op de mond, voilà. En verder gaat het dan ook bij ons niet. Nou, voor mij is het geen issue, maar ik begreep gewoon dat andere mensen zich daaraan storen. Klopt. Dat is denk ik een ding. Aan de kus geven en gewoon intimiteit tonen. Ja, dan denk ik dat je de level even moet gelijkstellen, de norm gewoon gelijk trekken. Als je het niet van ons verwacht, moet je het ook niet van anderen verwachten. Ja. Ik krijg ook wel eens van mensen te horen die zeggen, ja, dan hebben we weer zo'n evenement, dan hebben ze dit, dan hebben ze dat, en de Pride. En ja, voor iedereen mag ze zelf zijn, maar, en dan zit er toch altijd wat onder. Bij mij of bij hun? Nee, niet bij mij, maar bij hun. En dat is dan eigenlijk dat mensen zich daar toch een beetje aan storen. Ik denk dat er meerdere dingen onderliggend aan zijn. En een van die dingen waar ik denk is gewoon onwetendheid. Dat ze gewoon niet in gesprek durven gaan met, dat ze daar ofwel te weinig van weten, of dat ze gewoon in hun eigen vooroordelen vastzitten. Dat kan ook zijn. Of dat ze gewoon vanuit de thuissituatie daar gewoon, moet ik zeggen, blanco ingaan. Dat ze niks weten. Aan de andere kant zien we toch steeds meer dat mensen er veel sneller ervoor uitkomen. Veel meer ervoor uitkomen. We zien veel meer bekendheid. Je ziet het veel op televisie. Je ziet ook veel dat veel bekende Nederlanders zich ook er open voor uitspreken. Dat is wel het positieve geluid. En dergelijke rollen of rolmodellen heb je nodig. Ja. Om het ook, moet ik zeggen, als je vroeger op tv was het, als je dan een gay persoon erin had zitten, was het echt zo'n puur stereotype. Ga niet zeggen puur verwijfd en van die zaken. Echt over de top. En tegenwoordig begint dat, ik kan niet zeggen af te zwakken, maar zie je daar gewoon eigenlijk gewoon twee reguliere Kunnen mannen. zelf zijn eigenlijk. Ja, zichzelf zijn. Nee, hetgeen wat ik bedoel is dat ze eigenlijk gewoon niet het karikatuur meer zetten. Van als er een homo bij zit en er is bijvoorbeeld een gay stijl samen, en dan zijn het gewoon twee gewone individuen. En zo is het ook. Ja. Maar het gedeelte, en dan kom ik semi terug wat je zegt van met die prides en al. Ja, wat er daar dan, en dan, niet dat ik jullie vol beschuldigen, maar de media, die laat eenzijdig maar alleen de sensatie zien. Het mainstream gedeelte, want die sensatie wat er is, dat is maar het topje van de ijsberg. Even kort dan, want we lopen een beetje tegen het einde van de tijd. Wat wordt er dan vaak niet getoond volgens jou? Dat vind ik wel goed. Ja, moet ik zeggen, als ik naar Amsterdam Pride kijk, dan wordt er vooral de drags getoond, wordt er vooral de mannen in leder getoond. De meest extreme dingen. De uitspattingen. Maar uiteindelijk het grote sfeer, het gros wat daar rondloopt, of wat meer op de boot staat, ik bedoel, Play Jane zal ik maar zeggen, maar Is niet interessant genoeg. Nee, is niet sensatie genoeg. En prima, want hier bij onze eigen Roman Pride hadden we 1 foto die uiteindelijk uit de media is gehaald, omdat dat ging over een bepaalde fetish. Een man met 2 pups erbij. Ja, dat kon niet. Ja. Kijk, het is niet omdat ik er zelf niet van of het uitoefenen, zal ik het zo zeggen. Maar het is wel iets wat in de scene zit, wat een bepaalde dingen heeft. En heel veel wordt daar dan seksueel aan getint, terwijl dat niet het geval is. Nee, is niet nodig. Nee. Nee, en wij willen juist, en dan kom ik even terug, ik pak hem gewoon even terug, met een dergelijk feest gewoon aantonen. Hey, het is gewoon een leuk feestje met Jan van Daan er gewoon bij, klaar. Oké, wat zou je zeggen tegen de mensen die er niet veel van af weten, om ze toch erbij te vragen? Nou, ik denk gewoon van, wij staan open voor een leuk gesprek, zeker in het begin van de avond. En als je graag danst of in wat, van harte welkom. Volgende week vrijdag. Volgende week vrijdag van hoe laat? Wij starten, ik moet altijd even spieken, wij starten om 19 uur, het duurt tot 12:30. Maar het is wel entrance tot 22 uur, want dan sluit de buitendeur omwille van veiligheidsredenen en omdat de locatie waar dat we zitten. In het pakhuis. In het pakhuis, ja, maar ik bedoel, het zit niet geheel en dan is de hoofddeur dicht. Heel fijn dat je even je verhalen willen vertellen. Heel fijn. Super, dankjewel en veel plezier dan. Dank je. Heel veel plezier. Ja mensen, dit was een mooie, volle Breek de Week. Met mooie sociale aspecten. Heel veel mooie mensen die we weer hebben mogen ontmoeten. En wij wensen u een hele fijne week. En we zien u graag volgende week weer terug. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.